In de passantenhaven van Heeg wordt deze dagen het werken terug vrijwilligers van de Hegemer Wettersportvereniging WSH en de stichting Friese Tjottervloot. Beide krijgen onderdak in een nijgebouw aan de Hegemermar. Voor de 10 tjotters en het Frieske jacht is het een grote stap vooruit om de toekomst veilig te stellen. Voor het eerst in jaren liggen alle 10 tjotters in kwatten bij elkaar, in steeds van verspreid op 2 locaties in Heeg. Het had nog slimmer geweest, we hebben nog Peerlint. In we bootjes in Terheinen lezen, in Dintelhoort, dus in Brabant. Toen werden ze helemaal verdeeld. De Tjotterstichting had als doel om de boten als varend monument te broeken. Net op het droegen, maar in het wetter. Het nije plakken aan de Hegemermar moet daarbij helpen. Een van de problemen die we nu bijvoorbeeld hebben is dat de tjotters die mij gebruikt worden door donateurs. Die kunnen bellen en dan mij ze varen. Maar die moeten helemaal achter bij Heewijk komen. Er zitten geen motors in. Dus ze moeten roeien, de peddelen en wat ik maar met de muziek hier op de markt te komen. Straks stappen ze aan boord en ze minder. De wettersportvereniging komt met de tjotters in één gebouw en dat moet vertutend waan. Zo komen er lessen voor jongeren in tjotters. Ook bij de bouw wordt er al een soort geerwerken. Het is één groep vrijwilligers. En er zitten een aantal van de tjotters, een aantal van de watersportvereniging. En ze werken net waar het nodig is. Ze werken of aan de tjotters of aan het watersportgedeelte, maar allemaal met elkaar. Dat maakt niks uit. Het wordt één groep. Er moet nog wel het een en ander gebeuren, maar nog deze zomer moet het gebouw 4 kleer wezen.